Kijk, TV Bresjes. We zijn vandaag te gast bij de senioren computerclub in Breskens. Die bestaat vandaag 10 jaar, of ongeveer vandaag. En we gaan een keer kijken aan de binnenkant of dat allemaal reelt en zeilt. Met gesprek met docenten en ook met cursisten natuurlijk. En we gaan morgen aan de rond koffietijd zien, dat is altijd wel leuk. Dat plaatje klaar, hè? Dan gaan we nog een fotolijstje rondzetten. Je hebt leesbij binnen de afbeelding. We zijn hier op fotocursus op de donderdagmorgen. En deze cursus die heet Dini. En Dini, vind je het een beetje leuk op fotocursus? Ik vind het heel erg leuk. Ja? Ja. Je leert heel veel. En ik wist eigenlijk niet dat je zoveel met de computer kon doen. Oké. En zit je nog op andere lessen? Of ik zit ook nog op de lessen voor Word. Ook dat is heel leuk. Ja. En het is altijd gezellig hier, hè? Heel gezellig. Er is altijd koffie. Koffie is goed, altijd koek. Een koekje erbij. Ja, heel leuk. Dini, bedankt. Graag gedaan. Voor die 1. Zie je hem knipperen? Ik ga nu met de backspace en dan staat van boven staat het begin hier direct onder. Dus ik moet zien dat ik die 1 precies onder die streep krijg. Die naam is een PPS. Wil ik die of ik deze, wil ik die wel nog in bewerken en die gewoon tussen, dan doe ik eerst mijn PowerPoint op. En dan... Voor de camera, mijn Oosterling, docent bij het leercentrum in Bresjes. Mannetje van alles is ook. Vertel ik je, Monique, lesgeven aan ouderen, hoe bevalt dat? Oh, dat bevalt prima. Ik vind het altijd leuk dat mensen weer iets leren. Dan ze hier komen en ze weten eigenlijk bijna niks. En als ze weggaan, als ze toch een leuke PowerPoint kunnen maken, of etiketten, dat doe ik bij de combi-cursus. En dat is gewoon leuk. Oké, je ziet altijd wel resultaat dat mensen wat aanleren en dat ze dat ook kunnen behouden voor te gebruiken thuis. Ja, ik hoor regelmatig van het is niet gelukt, hoor ik dan ook wel. Of mijn etiketten waren verkeerd en dan komen ze terug. Dus dan weet je toch aan mensen aan het oefenen zijn. En bij veel lukt het ook gewoon wel. En dat is leuk als ze hier komen en ze maken tussen etiketten voor op de diepvries of voor de jampotten, voor de voorraadbussen word ik dan. Ze passen toe zoals ze het zelf toepassen. En in deze tijd is natuurlijk de kerstetiketten. En wat voor lessen heeft je veel allemaal hier? Je bent het mannetje van alles noemen je. Som het een keer op. Op de donderdagmiddag de combi-cursus, dat was deze cursus. Tablet workshops, iPad workshop. Wat doet de Rabobank en het leercentrum in Breskens? Ja, nou, wij vinden het als Rabobank uiterst belangrijk om vooral ook mensen die eigenlijk er tegenaan hikken om via de computer hun bankzaken te willen regelen, om die daar een stuk begeleiding in te geven. Zoals je weet is de Rabobank een bank die zich profileert als midden in de samenleving. De samenleving is dus iets wat voor ons allemaal aangaat. En ook de groep die op dit moment nog dat steuntje in de rug nodig heeft om te gaan verkennen van wat kan bankzaken betekenen op internet, die willen we daar graag in begeleiden en helpen.